Het zou een paar weken al hebben, maar door wie in de protesten in de buurt zo voel dat de gemeente Zuidwest-Friesland deze operatie uitstelde. Buurtbewoners wie een doel van doel, maar zelfs van de BM verste maart zien. Maar dat dienen ze vermoord tot maar net. Vastketen aan bomen, dat ziet er leuk uit misschien voor de buitenwereld, maar hoe effectief zou dat geweest zijn? Wij zijn ook zo tevreden hoe het nou zit. Alleen nog, we willen dat wel zorgvuldig doen. Maar wie het nou echt nodig om een veiliger te hier? Nou, wij willen graag dat de veiligheid voor de mensen voorop staat. En het mag net zo wezen dat als een BM hier in de vlakte zit, dat er iemand onder staat. Dus dat is puur uit veiligheid. Maar ik al in geen fysiek protest, dat wil net zeggen dat de buurt het eens is maar voor het helling van de BM. Met een kleine aanpassing van het ontwerp waren deze 9 gezonde bomen zonder meer te sparen geweest. Zonder meer. Nou, er komt hier een bepaalde morgen. En die morgen die komt te dicht bij die BM'en. En we hebben het eerst beziekje om die wortels zo goed mogelijk te beschermen. Maar in de uitvoering blijkt dat dat net kan en daarom moeten ze vullen. Het nieuwe blokhuis in ombouw wordt, als het goed is, voor de eind van dit jaar opleveren. De Staremers hebben al een bijnaam bedacht voor het nieuwe bouwwerk, het IJzeren Gedien.